heb hem gekregen van mijn uitgever. Ja, zullen we zeggen, je hebt er wel heel veel vriendschap van, maar het is niet praktisch in Amsterdam, zo'n beest. Ja, moet je ermee. Komt de deur bijna niet meer uit. Dit is de enige kroeg waar ik naar binnen mag. Kijk eens jongen, hier. Omdat het Kerstmis is. Kijk eens. Het schept toch een band op een gegeven moment. Hè? Hij zuipt alleen zoveel. Geef liever een ezel cadeau via Oxfam Novib. Die komt dan terecht bij een gezin in een ontwikkelingsland dat daarmee kan werken aan een betere toekomst. Ga naar oxfamnovib.nl voor alle originele kerstcadeaus. En Oxfam Novib geeft je deze prachtige giftbox. Dat is een stuk praktischer. Nou ben je wel lief, eigenlijk.